moeten weten dat ik toch wel van je hou. Nou, mag ik dan deze laatste dans van u? Het kan niet echt hoor, want ik heb een standbeeld aan. Ja, ben je dan toch ook een rare man? En denk ik soms dat je enkel kattenkoppen kan. Toch dan zeg maar, hij ons dat ik zoveel van je hou. Ik vond jullie ook een geweldig publiek. Ik zal de mensen missen in de zorginstellingen. Maar ik vind het geweldig dat heel veel mensen mij geholpen hebben om me de kans te geven om het beter te hebben voor mensen in zorginstellingen. Dank jullie wel. Victoria! Daar gaat het bij jou om. Om de ander. Het gaat nooit over jou. Alleen nu kan je daar niet onderuit. Want je gaat stoppen, vertelde je ons. En dat vinden we heel erg erg. Hier van Senior Pride, speciaal voor jou. Een heel mooi zilver hartje. Omdat je gewoon een hart van goud hebt. Maar zilver is senior, dus deze is voor jou. Er staan drie fantastische collega's hier. Baby Charity, Coco, wij kennen elkaar al erg lang. We hebben ooit nog samen tapdanslessen gedaan. Coco kan het ophakken, ik nog steeds niet. En ik vind het ontzettend lief. Gert, Molly Stregnine. Molly en ik kennen elkaar uit de DOK. De andere single, 1979. Ik ben Bette Midler en zij Nina Hagen. En lang geleden, hè? Doodnerveus toen ik op mijn streden. En vooraan in de eerste rij stond een jongeman vreselijk enthousiast te gillen. Toen dacht ik, dit zit goed. En dat was Victoria. En nou zijn we 45 jaar weer. Lieve mensen, het was echt ontzettend mooi. En ik zou alle herinneringen koesteren. Maar ik ga nu gewoon heel simpel aan mezelf denken en aan mijn rikketik. Want mijn broer die wil dat ik nog graag 10 jaar blijf leven. En ik hoop dat jullie dat ook goed vinden. Ik vond het geweldig. Dankjewel. Dankjewel. Victoria Vaal! Nou meid, ik kom even naast je zitten. Want jongen. Hebben we je overvallen? Of vermoeden je toch wel iets? Voorzichtig, Wessel, achter je. Je hebt me zeer zeker overvallen. Het was echt een huge and big surprise. Ik vond het echt heel erg leuk. En het is omdat ik heel veel mastics op heb, dat ik niet mag janken. Want anders krijg je gewoon een oogontsteking. Dus ik moest heel erg op mijn tanden bijten. Maar het was echt heel erg leuk. Heel erg lief van jullie. Ja, nou ja, kijk, alles komt natuurlijk een eind. Je moet uitstappen, Coco, op het hoogtepunt. Mijn stem wordt minder, mijn lijf wordt minder, mijn rikketik wordt minder. Dan kan je wel doorslepen en doorgaan. Maar dan wordt de kwaliteit minder. Ja. En dan gaat ook het plezier in. Precies, je haalt me de woorden uit mijn mond. En ik vind het heel mooi en dapper en goed ook dat je zo dit besluit neemt. Je luistert naar je innerlijke zelf.
Ja, maar ook naar de omgeving, naar mijn familie en goede vrienden. Het is moeilijk, want er is nog zoveel werk te doen. Maar er zijn ook hele lieve mensen die het stokje van me overnemen. En de wereld kan ook goed zonder Victoria Files werken aan minder discriminatie in onze community. Of tegen onze community. Maar dat blijf jij toch wel doen, hoe dan ook, als Victoria, als Ger. Ik kan er geen onrecht zien, dan word ik altijd boos en dan zal ik altijd tegen... Precies. Dus maakt niet dat uit. Moet je ook blijven doen. En dat doe ik ook, maar dan op de achtergrond. Ik bedoel, Wesley en Shirley die gaan door in de zorginstellingen. En op de achtergrond zal ik het heel erg ondersteunen. Heel mooi. Dankjewel voor al het moois wat je al die jaren aan onze community hebt gegeven. Ik heb je leren kennen bij Dolly Bellefleur. Weet je nog? Het Anthony Theater. 1990 was dat. Als Münchke-Stettner. Vera Regina Münchke-Stettner. Ja. Ja, dat kwam van de film Bagdad Café. Victoria Files stond gewoon voor, heel simpel, false hair, false tits, false hips, false tees. Danny, hoe heet ze? Tina Tampax. Die heeft die naam verzonnen. Oh, Tina Tampax. Die heeft het verzonnen. Ja. Ja, leuk. En dan heb je natuurlijk nog een naam gehad. Dat was je allereerste naam. Bettenmiddelen? Nee. Bloody Betten. Oh, Bloody Betten. Ben ik ook mee in Manchester geweest. Duitsland, België. Het waren ook een paar hele leuke jaren. Dat was simpelweg omdat ik Bettenmiddelers banden had. En zij, iedereen wilde haar terug in de theaters. Maar zij ging filmen. En daar heb ik toen... Je bent in dat gat gesprongen. Ik ben in dat gat gesprongen, ja. Heel mooi om te horen. Dankjewel, Victoria. En alle goeds. En we zien elkaar vast alweer. We zien elkaar vast alweer. En jij ook het allerbeste. Dankjewel. En ik zou zeggen, leven de vrede en leven de vrijheid. Dankjewel. Ja, de twee V's. Ja. Nee, drie. Vrede, vrijheid, Victoria. Victoria.